En ik ben er weer met. Oké. Oké. We gaan eens kijken wat ik gemaakt heb met survival modus. Ketchup pack. Oké, even wachten. Oké. Oké. En dan moeten we eerst even omhoog. Hoe doen we dat? Oké, ik zal wel even... Ik heb dit helemaal... Dit is survival, alleen ik heb een mod. Dat ik deze dingen allemaal kan doen. Oh wacht, ik kan wel een mod aanzetten. Oké, dit is heel vaag. Maar bij instellingen heb ik als ik de muziek op 100 en dan gereed en dan terug. En dan zo, en dan zo, en dan zo. En dan zo, en zo. En dan heb ik een mod dat kan vliegen. Even kijken. Hij doet het niet. Wacht. Muziek. Ja, ik kan vliegen. Oké, daar gaan we. Heel veel steen. Hout. Hey. Tada. Oh ja, dit is TNT. Bij dit. Zie je, een heel huis gemaakt. Ik ga dit aansteken. Maar dan heel snel weg. Houdoe. Wee. Nou, je ziet, alles is hier weg. Behalve deze steentjes dan. Oh, niet boven gestaan. Yay! Wee! Madforce is terug! Oh fuck, mijn cheat valt uit. Mijn mod. Ik kan niet meer vliegen. Jammer. Oh, daarboven is helemaal... Dat ding. Even. Houten. Pickaxe. Nou, dat wil ik jullie eigenlijk laten zien. Dan ga ik maar weer. Doei. Doei. Wacht even. Doei. Doei. Dit was Madforce 1. Oh ja, dit was Madforce 1.